Vanaf jongs af aan. Ik heb je letterlijk van de bodem naar de top zien gaan. Je zag er altijd goed uit. Alles moest perfect zijn, van top tot teen. Je kon echt lang voor de spiegel staan. Want als het dansen betreft, moest het alles top op eruit zien. Je was een goed persoon. Het kan me niet schelen wat ze over je zeggen, Dan. Je staat bekend als Biggie Dangu, maar voor ons ben je gewoon Denzel. Wij kennen een andere kant van jou en dat gaan we niet vergeten. Jij deed gewoon je ding en dat mag ook gezegd worden. Je was nooit gierig en je zorgde graag voor een ander. Je dacht nooit alleen aan jezelf. We hebben een tijdje samen gewoond, het was altijd gezellig. Altijd waren je grapjes, altijd samen eten. Kortom, het was altijd wel gezellig met jou in de buurt. Je was ook vaak serieus en gaf me dan een advies over het leven. Wat ik er beter kon doen, je was er altijd voor me. Als een grote neef, terwijl je jonger dan me was. Maar je kon me echt beschermen alsof je ouder was. En ik was dat gewoon gewend, want dat was jij altijd lachen, altijd vrolijk. Je genoot echt van het leven. En je wou gewoon altijd ons allemaal goed zien. Ik kan me nog goed herinneren dat we echt klein waren. Ik was een jaar of 3, 4 of 5. Ik weet het even niet meer. Jij was denk ik 3 jaar. Mama en tante waren aan het praten in de keuken. En we waren aan het piekeren dat Mariano, jouw broer en mijn zusje Nelta. Naar de kermis waren gegaan, want hun waren wat ouder en waren altijd samen. Wij waren dan wat jonger en altijd samen. Onze moeders zijn zussen, dus we waren vaak samen. Jij zei me, gaan we ook naar de kermis? Waarop ik antwoordde, ja, laten we gaan. Waardoor jij de leiding nam, want je beschermde me altijd als mijn grote neef. Waardoor jij dus de leiding nam. We liepen naar buiten, onderweg naar de Amsterdamse Poort. Vanuit Holendrecht, vrolijk op weg naar de kermis. We liepen een paar meter voor de kermis. En daar werden we aangesproken wat we buiten deden. Waar onze ouders waren. Waarop ik en Denzel antwoordden. Onze mama is thuis. We gaan naar de kermis. Die persoon vroeg ons te blijven staan. En heeft ons toen de politie gebeld. We zijn toen naar huis gebracht. En we waren zo vrolijk in de auto. En natuurlijk waren we bang voor die bari. Want die hebben we gekregen ook. We hebben veel meegemaakt, mooie momenten, maar natuurlijk ook slechte. Ik ben zo trots hoe je bent gegroeid en wie je nu uiteindelijk bent geworden. Ik kan me goed herinneren dat je eerst echt verlegen was om te rappen. Of wat van je talent te laten zien. En kijk waar je nu de dag gekomen bent. Daarvoor heb ik alleen maar respect, Dan, want je hebt het gewoon gedaan. We zagen elkaar niet vaak, maar als we elkaar zagen was het altijd goed. Knuffelen, je gaf me altijd een dikke kus. En je zei, let goed op jezelf hè, Niggy. Als er wat is, baar me gewoon. Onze laatste gesprek op social media was op 4 december. En ik zei, hoe gaat het Dan? Ik mis je hoor. Waarop jij antwoordde, goed Niggy. Waarop ik zei, ja, hoe gaat het met jou? Waarop ik zei, ja, het gaat goed. En hij zei, is goed, ik hoor je snel, ik hou van je. En ik antwoordde met heel veel hartjes. Door de drukte sprak ik je weinig, maar je nam toch moeite om in contact te blijven. En dat waardeerde ik echt. Je hield van lachen en je lach ga ik daarom ook nooit meer vergeten. Je random dansjes, je nonchalante antwoorden. Ja, dat was jij, Dan. Ik koester het, want ik ga je zo missen. Je was er altijd en het besef dat je, nooit meer terugkomt doet pijn. Het doet echt pijn. Je had niet veel tijd, maar je hield van je familie. En dat liet je ook echt zien. We hebben een mooie kerst samen gehad. We hebben mooie foto's gemaakt. Lekker gegeten. Samen met de familie. En je zat gewoon echt goed in je vel. Onze laatste kerst samen. Ik ben zo dankbaar dat ik dat nog met je heb mogen meemaken. Ik heb het er zo moeilijk mee dat ik jou als laatste heb gezien. Op je laatste moment niet weten dat je daarna nooit meer zou spreken. We waren op een feestje. Je was echt vrolijk. Je die mee zei, hey Jess, ik heb je herkende je eerst niet. Ik herkende je eerst niet eens. Waardoor heb je mijn dikke kunnen volgen? Ik zei, ik ben hier met mijn nichtje. Je vroeg me, wat ga je doen? Ik zei, ik ben gewoon hier. Je hebt me echt geknuffeld. Je gaf me een kus en je zei me dat ik goed op mezelf moest letten. We zijn nog een tijdje samen geweest en toen ben je verder gegaan. Niet wetend dat ik je daarna nooit meer zal zien. Dat doet me zoveel pijn. Ik kan niet in woorden beschrijven wat ik voel, maar ik ga je echt missen. Jou laten is het ergste wat ik moet doen. Ik hou zoveel van jou, Dan. Ik hoop dat je je rust vindt en over mijn waak daarboven. Rust zag strijden. Jij bent en blijft voor altijd in mijn hart. Ik ga je nooit meer vergeten. Ik hou van je neefje, mij alles. Je nichtje Chastity.
Ik hou van je, Dave.